right om mensen. Vandaag is hij met TNS. En nog een podcast, another live in Club op. So, we gaan laten ja, kennen alles ja, voorstel. Ik heb mijn staf liggen. Zeker. Oké, right dan. We beginnen bij Mr. Fligo. Mr. Fligo, wat heeft jou geïnspireerd om muziek te maken? Zoals ik kan nog veel zien, ik heb bij tempo boos namens geluisterd. Ik heb zo af en aan ik een week. Mezelf, dan denk ik mezelf na, dat ik iets numbers gemaakt, man. Iets beter te doen, maar ja, is al wat ik wil zien. Dus gaat naar Mr. TNS, toen Mr. TNS, wat heeft jou geïnspireerd om numbers te maken? Ja, broer, wat heb je te zien, maar joh. Ik heb bij je numbers geluisterd, man. Maar toen besef ik voor mezelf, nou, ik kan nog uit doen, want zien ik draai ik harder, dat ik sta ik vandaag, nee, dat kan bewijs, nee, ik is de beste vocalist. Maar niet de beste niet, man. Aso. Wat gaat aan man, hier zo. Als je la wordt die en is voedsel. Wat praat ze van patos beplan man. Ik vlieg, maak een stam vast. Mijn donker is warm als mijn poes wat aan vlam van. Ik vlieg, maak een stam vast. Yo, maak een stam vast. Ja. Was de boor zit? Wat heeft jou geïnspireerd om muziek te maken? Het was iets waarvan ik gehouden. En dan ook veel weer van moeilijkheid af. Lovely stuff. Muhammad? Wat? Ik weet waarvan heb ik muziek gekomen. Maar na toen ik die beginnen loop, waarom ik TNS online. Na toen ik mag het zeggen, schrijf maar dan die broers. Maar ja, zoals ik gezegd. Toen weet ik nog niet waarin het nummertjes maakt. Mr. Fligo, dit was dat. En hij mensen. Ik, je komt hier. Waarom niet? Jij gaat maar doen een nummer, ga maar mama. Ja, zo moet ik maar in die game komen samen met broers en Lovely stuff. Oké, we gaan weer terug naar die andere teammembers toe. Mr. Fligo, wat was jouw eerste hit zo samen met TNS? Leef in de night. Als ik nou weer kan zien, ik kan nog niet onthouden die lyrics, maar oké. Ik had een link via een kopie van hij naam. Mr. TNS hit zo samen met TNS? Mijn eerste nummer was op en af. Was ik nog zo man. Zo moet ik neergedrukt tot die einde. Kwaad. Mr. Boris het? Mijn eerste nummer was Deep. Ik heb kaga aangeklankt. Maar ik heb steek die gekomen in deze online. Kwaad. Melodies moeten verstaan. Als ik nou drunk kan jou lekker een rituaal. Koning van ouders, lady, twee jaar zie je wat een meisje raakt. Ik kan niet verstaan, ik kom met twee zo klaar. Maar die zijn paard, dat blijft me al wat ik weet. Hoe kan ze het, ze gaat het niet maken. Ik denk dat de toekomst een lijkt me, dat gaat niet maken. Maar lijkt me, dat gaat niet maken. 24 hours, dus jij je wordt brengen. Hoor het dat joy. Hoor dat maar. Ja, die moeder man. Mijn eerste nummer, Gamad Mama, TNS of Bamba. Lekker. Oké, right dan. Om zo te vragen, Mr. Fligo gaat een beetje dieper inklimmen bij jou eerste. Celebrity crush, om zo te zeggen. Celebrity bro, celebrity ons praat nou van pre-zielse level in zo aan kijk, eerste ene is eerste ene is Ice Spice. Sisa. As hulle net Ice Spice ken. Sisa. Ja, Ice Spice is sweetie. Sisa. In Megan style. Kwaad. Mr. TNS. Celebrity crush bro. Ja bro, Nicki Minaj. Kijk, Nicki Minaj. Cardi B. Ja, nog. Cardi B. One and only. Als ik wel zijn naam, maar ja man, ik kan nog begint man. Oké, ga maar aan man. Maar hij ziet toe. Mr. Boris, celebrity crush. Ik zou nog steeds aan zeggen, kijk lang landen. Kwaad. Muhammad. Pak, awet na van my ex geparaat. Nou. Oké, right now, Owens. Dus jullie kan zien. Ik ben dus allemaal hier. Allemaal in de skaf. Saat ze veel wegstikken. Lange za. Zo. Is maar de begin. Waar zou je kop niet zo dit al? Dit is
so live. Scoop ko balik yung scoop ko. Kijk hier. Hij is net een stukje van je man. Oké, Raito. Sorry om weer te stoppen. Nog één vraag. Enige nieuwe muziek wat gaat uitkomen in de future? Hij giet maar gemastateren is om te paraten. Kijk, hij is nieuwe bangers van nou januari, februari maanden wat erop zien. Hij is live in right no? Als ik regels, hij is. Stip! Ja, dat is stip. Zo'n kito. Zien ze dat gedaan? 24 hours. Jouw laat pas. Wat die er aan nog? Ja, het is al die zoekkoming samen aan de girl. Hij goes, ja, wat die baan. In Master Levels in Alingo. Ja, ik kon direct. Waarom zou ik niet? Mijn skin. In wat zijn nou Master Levels en in wat zijn girls en nou? Ja, het is op Twitch is erop. Kiali. Ja, Oké, Raito Owens.